Dames en heren, ik wil niet te veel reclame maken voor een bepaalde firma in Eindhoven. Maar hebt u al zo'n ding? Weet u wat u daar eens mee doen moet met zo'n tape recorder? Die moet u eens aanzetten als u pas getrouwd bent. En als uw vrouw het niet weet. En dan moet u zo'n bandje jaren later weer eens terugdraaien. Wat verandert een mens? En wat verandert zo'n bandje? Ik heb eens een opnametje gemaakt. Ik was pas getrouwd, ijzeren jaren terug. Wel 5 jaar terug. We stonden in de keuken. Zal ik het laten horen? Dat ben ik poets de schoenen. En dat is mijn vrouw, ze was te sla. En dat ben ik schaap af en toe krijgen. Hoe laat komen ze met een hondjes? Dat waren Eefje en Gerrit, die zouden bij ons komen eten die avond. Om 6 uur. Zou ze bruin zijn? Zie je, dat is nou echt iets voor een vrouw om dat te zeggen, hè? Zou ze bruin zijn? Oh, vast wel. Ze zijn immers in Rapallo geweest. Waarom kunnen wij nou nooit eens naar Italië? Omdat jij een bontjas wou. Daarom konden we niet naar Italië. Oh, maar we gaan best nog eens naar Italië, hoor. Echt, hoor. Ik vind Eefje er enig uitzien, vind je niet? Oh, die Eefje zag eruit. Dat was een schoonheid, Huh? hè? Eefje? Ja, ik weet niet. Ach, jawel. Enig. Echt een interessant type. Oh, reuze interessant type. Misschien, ja. Maar wel een beetje lellebel. Ja, wat onaardig. Het is mijn beste vriendin. Ja, schat, wil je even wat voor me doen? Nou, ik leg eraf. Natuurlijk. Geef me even die schotel aan, wil je? Wat doe je nou? Oh, Wim, nee, kijk, wat doe je nou? Huzarensla laat het op de grond. Oh, schat, sorry hoor. Het is helemaal mijn schuld. Oh jee, de huzaren slaapt op de grond. Maar kijk nou eens alles op de mat en op je Ik laat me vloer. van even op. Wacht nou maar, niet zenuwachtig worden. Nog een stukje augurk, een tomaatje, een ansjovisje, olijfje. Oh, wacht, er ligt een sardine in de schoensmeer. Even afvegen. Ze proeven het toch niet, Eefje en Gerrit. Kom nou, liefje, lach nou maar weer. Enig, hè, jong geluk. Ach, nee, het is al bij, zegt ze. Ga even een andere broek aantrekken, wil je? En luister eens, Wim. Ja. Als Gerrit zijn dia's van Rapallo wil laten zien, laat hem dan. En wees een beetje geïnteresseerd alsjeblieft. Dat was vervelend, die dia's van die... Kijk jij maar naar de dia's van Gerrit, dan praat ik wel met Eefje. Zo. Ik kan trouwens erg goed met Eefje lachen. Oh ja? Jij met Eefje lachen? Oh, lachen. Ja, zegt die Eef. Ik heb eens een keertje met haar... Oh jee, ik ga me even verkleden. Wat heb jij met haar gedaan? Ik niks hoor, nee, helemaal niks. Ik zet de wijn even koel. Oh, wat heb ik dat gezegd? Wat heb jij met haar gedaan? Ik had eens met een gevree in het zeilbootje. Wat zeg jij daar? Heb je tegen mij? Jawel, jij daar. Vooruit, zeg eens op. Nou, je mag het ook eigenlijk best weten. Ik heb met een gevree in een zeilbootje, maar het was voordat ik jou kende, dus het heeft niks te betekenen. Nou weet je alles. Oh, en dat zeg je zomaar. Ja, dat zeg ik zomaar, Dat durf ja. je zomaar te zeggen. En jij wil nog dat ik dat mensen ontvang? Zeg, begin nou alsjeblieft op de band, ook al niet tegen me, Wat hè? gemeen, wat schandelijk. Wat een Ah, steen vernedering. niet aan. Kom hier. Kom hier. Verken het nou maar. Jij hebt nog steeds iets met haar... Luister, zoals altijd. Luister! Nee, ik luister niet. En Eefje met... Oh, hou alsjeblieft op met dat hysterische gedoe en stel je niet aan, doe maar plezier. Nee, nou wordt het goed. Ja. Ik stel me aan als mijn mama hopelijk vertelt dat die verhouding is. Verhouding, mensen, ik heb het woord niet in mijn mond gehad. En is het dan nog een interessante vrouw als mij, maar die lellebel. Hey. Je ontvangt ze maar alleen hoor. Adieu. We gaan het doen, we gaan doen. Ik ga weg. Ik ga naar mijn moeder. Ach, dan gaat ze Ik weer ga naar de naar moeder. papa. Wacht nou even, hey, wacht even. Ik wacht niet. Ik ga weg en ik kom niet meer terug. Zie je wel, je moet zo'n ding nooit meer aanzetten eigenlijk, hè? Zo, daar ben ik weer. Ik heb een andere broek aangehad. Waar ben je nou? Schatje. Schatje, waar zit je? Ze is weg, koffers pakken. Hè? Ja, Pardon. nou om Eefje. Wat? Heb jij dat gedaan? Ezel. Het spijt me ontzettend, maar het ontviel me, zie je. Oh, stommeling. Idioot. Dan maak je het zelf wel weer goed ook. Moet ik het goed maken, doe jij dat maar. Jij zit in dat ding, ik niet. Maar wat moet ik dan doen? Ah, gewoon het oude trucje, je gaat er naartoe, je maakt het goed. Vooruit, schiet op, Willem. Grijp je kans. Adieu. Rijder. Luister nou, lieveling. Toe nou. Pak die koffer nou uit. Heus, en ik vind helemaal niks geen pesterdeeltje. Ik hou enkel maar van jou. Toe nou. Hoe kon je nou zoiets doen? Oh, daar begint ze Hoe kon je nou zoiets doen? Mens,
Zit niet te zaniken. Er is niemand op de hele wereld behalve jij. Ach, kom nou maar even hier. Zo dicht bij me. Doe nou zo. Hé, zeg! Hou jij je daar buiten? Oh, sorry hoor. Doe je even mijn rits vast? Zal ik even je rits vastmaken? Nee, jij niet. Kom maar hier met die rits. Pas maar op, straks komt er Velden nog tussen. Auw! Ga weg jij! Oh, liefje, ik zal het afzoenen. Ik zoen het af. Waar deed het pijn? Hier? Ja, hier was het. Hè. En daar was het ook nog wat. En daar was het ook nog een beetje. In de keuken. Zo moet ik op de Ah, wij hebben jou het schelen, ga je gang maar hoor. Pas op, de bandrecorder staat aan. Ah, wat hindert dat die bandrecorder? Sorry hoor, dat was de volgende opname, een jaar later pas.